mensen, mijn naam is Dylan en welkom weer terug bij een nieuwe Pokémon Emerald Randomizer in de Pokémon Super Week. Het is dag 2, het betekent episode nummer 4 en laten we vooral gaan. Goed, de vorige episode hebben jullie gezien hoe awesome ik was en hoe ik mijn eerste gym badge gehaald had. Dus die ga ik even naar Dylan en dan zie je hem staan. Hier is de badge in de pocket! En daar versloeg ik allemaal Pokémon van steen en we gaan door naar de volgende badge. Maar, voordat ik het ga doen... Dus even kijken, Flamie en Bruce, die zijn level 15 en 14 geloof ik. En voordat ik dat ga doen, ga ik even kijken of ik Pokeballs heb. Want ik had vorige keer allemaal Pokeballs geweest aan die fucking Entei. En ik had even de kijkers gereageerd. Nee, vergeet geen Pokeballs te kopen. Oh fuck, ik zie hem mee al staan, jongens. Stomme troele, ik heb helemaal geen zin in jou. Zijn we er klaar voor? 5, 6, 7, 8. En ik vond het ook wel leuk, een paar mensen hebben gereageerd. Deel. Waar is je koffie? Want normaal gesproken, als ik Pokémon speel, inderdaad, drink ik altijd een kopje koffie erbij. Maar ik heb het niet gedaan, want ik heb net koffie gedronken. Dus ik heb nu wel een flesje water. Lekker. Goed, in ieder geval, dan gaan we meepraten. Wat moet je? Mee. Oh, hi Dylan. Hoi. Oh ja, ik mocht het niet meer vertalen voor jullie, maar in ieder geval... Ja, de matchball... Ze wil mijn telefoonnummer hebben. Daar komt het basically op neer. Ik heb het gewoon gefixt, jongen. Dankjewel. Nou, hier is je Pokédex allemaal lang neer naar mijn universum. Goed, wil je een kleine battle met mij houden? Zoals altijd. You just became a trainer, Dylan. Ik ga niet van je verliezen. Oké. Maar mensen, je moet het niet meer gaan vertalen voor me. Maar sommige mensen die willen toch weten wat er staat. Sommige mensen kunnen gewoon geen Engels. Dus dan moet ik het wel een beetje vertalen. Oh shit, man. Flamie is al level 16, was hij. Emberum. Maar deze Pokémon is zo weird. Nog steeds die wateren gras. Zo'n weirdo Pokémon dit. Maar goed, maar niet uit. Ik brand ze ass toch in tweeën. Doei Lotad, easy peasy lemon squeezy. Want dat vind ik hartstikke leuk trouwens. Dat er heel veel mensen zeggen van ja, het is leuk dat je die Pokémon Week doet. Het wordt niet te veel bekeken, maar hey. Ik had beloofd dat ik de Pokémon Week ging doen. Dus voor jullie ga ik de Pokémon Week volhouden en vasthouden. Dus en tot nu toe gaat het lekker. Ik ben op tijd met mijn schema. Van maandag, vandaag is dinsdag. Ik bedoel, het zo moeilijk is dan maar nog niet. Maar het gaat dan maar de goede kant op. En ik vind leuke reacties. Als jij iets van deze Pokémon serie vindt of zo, reageer er lekker op. Vind het hartstikke leuk. Ik zie heel veel reacties in de chat beneden steeds. Word ik heel blij van. Dat vind ik hartstikke awesome. Yeah! Torchic is neer. Lekker, daar gaat Torchic. Lekker, Bruce. Boom! Leveltje 15. Maar ik vind het awesome dat heel veel mensen reageren met hele leuke reacties over de Pokémon Week. Dat vind ik hartstikke tof. Ik bedoel, daar doe je het eigenlijk voor, weet je. Heel veel mensen zeggen altijd, ja, maar ik wil gewoon heel veel views hebben. Dan ga ik een serie cancelen. Heb ik ook respect voor. En begrijp ik ook wel waarom mensen dat doen. Ik bedoel, je put heel veel werk. Bijvoorbeeld heel simpel. Het klinkt altijd heel lullig voor dingen. Maar ik speel Pokémon nu. Ben ik er nu aan het opnemen. Gelukkig hoef ik dit niet te editen. Ik neem het rechtstreeks op van OBS. En die ga ik gewoon in één keer online flikkeren. Want dat vind ik gewoon veel leuker om te doen. En voor mij veel makkelijker. Ben ik gewoon heel eerlijk in. Het is veel makkelijker. En ben ik gewoon lui in. Maar je hebt ook wel zo'n die gasten. Want dan ben je een hele vette video aan het editen. Bijvoorbeeld League of Legends. Hè? Je wilt een League of Legends video kanaal. League of Legends kanaal starten. Of je doet League of Legends op je kanaal. Ik, vorige keer was ik een video bezig dat ik heb opgenomen. Het potje zelf duurt 3 kwartier, hè. 45 minuten lang ben je een potje League of Legends aan het spelen. En op dat moment gaat, zeg maar, je nog editen, renderen, ben je weer een half uur verder. Ben je ongeveer 3 uur mee bezig geweest. En dan krijg je maar 4000 views of zo. Weet je wel? En dan speel je een Mindtopia. Weet je wel, Mindtopia. Het is een heel toffe serie, zeker weten. En dan, nou, zet het kwartiertje opnemen. En na het kwartiertje opgenomen te hebben, dan gooi hem online. Edit je hem, muziekje eronder flikkeren. Hartstikke toppie, gooi hem online. 60.000 views. Voor een kwartier werk. Weet je, ik bedoel, daarom vind ik het jammer dat sommige YouTubers opgeven als ze een serie doen die ze zelf heel tof vinden om te doen. Maar opgeven als het zeg maar niet goed bekeken wordt. Ik begrijp het wel. Oké, wordt gebeld. Volgens mij professor door mijn vader. Hey pap, hey Dale, waar ben je nu? Ik ben aan het varen op de boot. Het is als windy, ja. Oh, nou, oké, hij geeft mijn telefoonnummer. Hartstikke top. Dankjewel, pap. Ja. Mijn vader heet Norman in deze serie. Hartstikke top. Maar dat is eigenlijk wat ik altijd een beetje jammer vind van YouTubers die opgeven. Omdat het dus niet goed genoeg bekeken wordt. En nogmaals, ik begrijp het wel. Want ja, ik denk dat jullie het ook wel begrijpen. Dat het gewoon veel chiller is als je minder werk hoeft te leveren voor meer profit eigenlijk. Waar je dus meer uithaalt, meer krijgt. Als je meer views en mijn kijkers vinden het leuker ofzo. Maar goed, dat is altijd waarom heel veel mensen ook altijd Minecraft doen. Dat is de reden... Ik kreeg een sales car gekregen, helemaal top. Dat is de reden waarom heel veel mensen ook Minecraft uploaden. Omdat gewoon veel meer bekeken wordt dan andere shit. Goed, in ieder geval, we gaan weer met Pokémon, hè. Sorry, hè? Jeetje, Mina. There's a lot of cyber living spawning in harmony in Pokémon family. Oké, dat is met jou in de hand. Wat wil jij? Pam. We zijn nu in Slateboard City.
La. Hoe heet het? Volgens mij is het Duel for Town of Slaterport City. Dit is Duel for Town. Nou, hier is de volgende gym. Het is een Fight Gym. En ik ben heel vergeten hoe sterk is tegen Fight Pokémon. Volgens mij was het Psychic. Ja, volgens mij Psychic. Is goed. Ja, oké, we gaan het even in ieder geval doen. We gaan lekker naar boven toe. En we gaan even die grot in hierboven. Hierboven is een grot. En als je die grot ziet, kan je Pokémon vangen. En dan vind je Steve of zo. En die geeft je... Nou, we komen er vanzelf achter wat ik moet doen. Goed, in ieder geval, we gaan eens vechten met deze trainer. Net met een Tentacool. Helaas heb ik wel een vuur-Pokémon. Hij een water-Pokémon. Maar twee tackles waren genoeg. Ik skip het weer eventjes. En mensen vragen mij, hoe kun je je Pokémon zo snel laten lopen op de Game Boy Advance? Gewoon een spatie drukken. Dan doet hij dat. Zo simpel is het. Of je kan sound uitzetten bij options. Dat is sound off. Hey, you can have a direct in the top trying to explore. Can we do anything? This is the verhaal. Hold on, here you go. Pass down to you. Oh ja, dat is het. HM5 krijg je Flash. En dan kan je Flash gebruiken om dat te fixen. Dus ik moet zometeen een Pokémon vangen die Flash kan. En dan randomize dat heel kut. Nou, ik ga gewoon even rondlopen. Tot ik een Pokémon vind. Volgens mij kan ik hier geen Pokémon vinden, hè? Jawel. Oké, Pokémon, kom op. Hopelijk eentje die Flash kan. Nou, dat is Silcoon. Cascoon. En ik ga hem gewoon doodmaken. Het is super effective, dus die kan ik gewoon in één keer geen Flash. Wat eentje hebben die Flash kan, jongens. Jij kan sowieso Flash. Electrode. Jou wil ik vangen, jongeman. Tackle hem. Boom. Sonic Boom. Oh my god. Hij doet damage. En nog veel ook. Turing. I charged. Oké, toppie. Nou, die Electrode wil ik vangen. Want daar kan ik Flash voor gebruiken. Dus die wil ik hebben. Even kijken. Pokéball nu. 15 Pokéballs in de pocket. Go! Pokéball nu! No! Dacht ik ze hem hebben. Oh, die Sonic Boom van hem deed echt damage trouwens. Hij is echt fucking 8 levels lager als ik ben, hè. Kom op. 1. Hey man, ik kan geen Pokéball vangen. Veel te moeilijk. Ook die Macho ging er ook zo moeilijk in. Ik bedoel, kom op nou, weet je. Kom op man, ga er gewoon in. Doe niet zo moeilijk. Doe normaal. Doe normaal. Ga in die Pokéball. Huppa, we hebben hem. Godzam, ik dacht, we gaan gewoon skippen, want het gaat weer zo lang duren. Oké, we hebben de Electrode. Yay. Tit. Hoe ga ik hem noemen? Sparky. Sparky. Top Sparky. Welkom bij de groep van de ongelooflijk awesome Pokémon. En de volgende Pokémon die ik tegen... Een fucking Heracross. Heracross is cool. Ik ga hem vangen. Puur omdat ik het leuk vind om een Heracross te hebben. Want de Heracross kan heel sterk zijn. Oké. Niet doodgaan. Niet doodgaan. Oh yeah. Oh yeah. Deze Pokémon gaat hard vandaag. We gaan twee Pokémon proberen te vangen. Pokémon nu gewoon in één keer erin. Gewoon in één keer. Of hadden we er in één keer uit, zoals de hele tijd al gebeurt. Ik snap het niet. Waarom gaat die Pokémon steeds uit? Kom op! 1, 2, 3. Yes! Toppertje! Ik heb een Heracross. Topper! Hoe ga ik hem noemen? Hercules. Ik weet eigenlijk niet waarom ik hem wil hebben. Maar ik weet dat hij heel sterk kan zijn, een Heracross. Ik vond die Heracross ook van Ashton heel cool. Ah man, nog een Pokémon. Oh, deze is ook wel cool. Fortress. Maar, ik ga even naar buiten. Ik ga mijn Pokémon even healen. Oh, kut. Ik kan mijn Pokémon healen. Dan moet ik echt op deze drol vechten. Nou ja, goed. Tegen Magikarp. Laatste XP. Dat is wel lekker. Tentacool. Andere Pokémon. Sparky. Hij is een vet laag level. Hij is bijna dood. Sonic Boom. Ah, Poison Sting. Ah, en Poison. Nee, Sparky. Nou, dan ga ik met Heracross verder. Tackle hem gewoon. Yeah, Heracross. Magikarp, nee. Horn Attack. Boom. Tackle. Oh, wat een lawaai maakt die dat ik low HP ben. Maar, goed gedaan. Goed zo, toppertje. Hey. Oh, ik heb echt van hem een telefoonnummer. Wat doe ik daar weer mee? Maar niet uit. We gaan naar het Pokémon Center. Maar daar ging ik voor. Oh, daarom zo chill. Ik spatie kan drukken. Dat alles veel sneller gaat. Dat kost gewoon veel minder tijd. Maar ik ben een beetje twijfelen. Of ik eerst die Flash moet halen. Of is die gym? Ik denk ik voor de gym ga. Nee, ik ga eerst kijken of ik die Flash kan fixen. Back. Ik gebruik de gym voor de volgende keer. Oké, Flash. Aan welke Pokémon? Sowieso kan jij het. Ja hoor, Sparky kan Flash. In plaats van Screech.
Oké, okay. Top. Sparky kan flash en nu kunnen we flash gebruiken in het wild. Dus we gaan nu naar boven toe en kijken of ik een fucking Steve kan vinden met zijn rotkop. Steve, waar ben je? We gaan hier naar binnen toe en dan gaan we eens even kijken of Steve hier zit. Oh, ja. Tum. Armaldo is een supersterke Pokémon, maar ik ga hem niet vangen. En dan kijk ik, waarom niet? En hij is al geëvalueerd. Ja, maar dat deed ik met Machoke. Ja, maar hij moest wel, want ik had hem nodig voor de Pokémon Gym. Dan gaan we weer, jongens. Oké, ik ga proberen niet te spatien, oké? Ik ga niet spatien. Oké. Kan ik het dan gebruiken? Of moet ik eerst die gym halen? Ah, kut. Ik moet eerst die gym halen, dus. Oké. Dan gaan we de volgende keer voor de gym dan. Deze, oh man, deze heb ik echt geen reet gedaan dan. Gewoon twee Pokémon gevangen. Cradilly! Hartstikke coole Pokémon. Maar ik ga jou niet vangen. Yeah, bijna. Level 17. Heracross, ik ga je even doodmaken. Oh! Verkeerde aanval. Boom. Boom. Yes, level 18. Goed mensen in ieder geval. Wat ik daar ga doen, dan ga ik hem hier gewoon afsluiten. Dan heb je deze episode gewoon een beetje lopen lullen. Weten wat ik ga doen de volgende keer. En ja, ik heb vast klaargemaakt. Ik ga een Pokémon even trainen zometeen. En ik ga geen rare candies gebruiken, want jullie zeiden inderdaad wat er ook is met de rare candies. Dan ga je attack points niet omhoog. En je Pokémon wordt uiteindelijk slapper dan die hoort te zijn op dat level. Dus ik ga het niet doen. Dus laten we gaan afspreken. Dus ik ga gewoon trainen. Zie ik jullie graag in de volgende video, mensen. In de Pokémon Super Week. Episode 4 was alweer. Dit was episode nummer 4. Zie ik jullie in episode zo... Zie ik jullie in episode nummer 5. Dankjewel voor het kijken. Laat een blauw duimpje achter omhoog. Als je hem awesome vond. Heb je nog niet gekeken vanaf het begin. Ga dan naar episode 1. En dan zie ik jullie graag in de volgende video. Peace. Yeah, buddy.